Nu Den Haag zijn oog heeft laten vallen op Terneuzen als mogelijke locatie voor nieuwe kerncentrales, wil ook die gemeente voorwaarden gaan stellen. Wees niet naïef, want uiteindelijk het ministerie gaat voor een zuivere procedure. En ja, daar kunnen ook andere uitkomsten naar voren komen. Bijvoorbeeld ons gebied. En dan wil je wel gewoon goed beslagen te ijs komen. En verder in deze Zeeland nu. Bloemschikken helpt bij verwerking. En in Ierseke draaien ze overuren. Goedenavond. De inwoners van de gemeente Terneuzen moeten niet naïef zijn over de eventuele komst van kerncentrales naar de gemeente. De voorkeurslocatie ligt dan wel bij Borselen, maar Terneuzen wordt ook onderzocht en daarom gaat de gemeente met voorwaarden komen. Maar hoe die er precies uitkomen te zien, dat is nog niet duidelijk. Het is nog maar een onderzoek, maar de minister gaat kijken of de gemeente Terneuzen een geschikte locatie is om 2 kerncentrales neer te zetten. Een grote kanshebber is de Paulinapolder hier achter mij, ingeklemd tussen de Westerschelde, Biervliet, Hoek en Terneuzen. In combinatie met de Mosselbanken, die liggen dichter bij Terneuzen. En ondanks dat dit nog maar een onderzoek is van het Rijk, wil de gemeente Terneuzen snel reageren. Wees niet naïef, want uiteindelijk het ministerie gaat voor een zuivere procedure. En ja, daar kunnen ook andere uitkomsten naar voren komen. Bijvoorbeeld ons gebied. En dan wil je wel gewoon goed beslagen te ijs komen. Borselen, hier aan de andere kant van de Westerschelde, blijft de voorkeurslocatie van het kabinet voor de bouw van 2 nieuwe kerncentrales. Maar officieel moeten alle mogelijke locaties in Nederland onderzocht worden voor een besluit valt. En daarom wordt er onderzoek in de gemeente Terneuzen gedaan. Terneuzen heeft water, genoeg ruimte en over een paar jaar een goed stroomnet. Terneuzen wil net als de gemeente Borselen voorwaarden stellen voor het geval er kerncentrales komen. Maar hoe moeten die er dan uitzien? Nou, daar wil ik niet op vooruitlopen. Wat je wel ziet in die voorwaarden is dat er een aantal basiszaken zijn waarvan we zeggen dat moet hoe dan ook. Je kunt dat nog eens benadrukken, maar daar gaan we eigenlijk al vanuit. Ik wil niet met een onderzoek de deur openzetten. Dat is de boodschap van oppositiepartij 50PLUS. Geef niet te snel toe. Een onderzoek wil niet zeggen van we gaan ermee akkoord. We geven de minister carte blanche van je kan doen en laten wat je wil. Dan zeg ik nee, eerst die voorwaarden op tafel en dan met elkaar gaan praten om te gaan kijken wat dan nog de verdere gevolgen zijn. De vraag is of er een onderzoek moet komen of de inwoners wel 2 nieuwe kerncentrales willen. Dat is volgens de wethouder in Terneuzen aan de gemeenteraad. Maar voor hem is het geen vereiste. Ik kijk ook echt even naar de verkiezingsresultaten. En naar diezelfde Kamermeerderheid. En dan zie ik in ieder geval dat men gekozen heeft voor partijen die voor kernenergie zijn. Dat is ook een verantwoordelijkheid die onze inwoners hebben wat dat betreft. Er moet dus nog veel gepraat worden in Terneuzen. Begin volgend jaar hoopt de gemeente met de voorwaarden en compensatie-eisen te komen. Het besluit over nieuwe kerncentrales wordt waarschijnlijk na de zomer van 2025 genomen. Chemiebedrijven zoals Dow, Yara en Zeeland Refinery doen te weinig om de industrie te verduurzamen. Dat vindt de onafhankelijke denktank Tij. De zorgen worden gedeeld in een brief aan minister Hermans van Klimaat en Groene Groei. Tij zegt dat Dow advies is gegeven over verduurzaming, maar dat het bedrijf weigert om onderzoek te doen. De denktank, met ook een oud-medewerker van Dow, wil de plannen graag aan de minister toelichten. De Onderzoeksraad voor Veiligheid roept het loodswezen op extra aandacht te geven aan de manier waarop loodsen worden overgezet van de loodsboot naar een ander schip. Volgens de Onderzoeksraad zijn er verschillende werkinstructies en zorgt dat voor onduidelijkheid. Aanleiding voor de oproep van de Onderzoeksraad is een dodelijk ongeluk vorig jaar waarbij een loods bekneld raakte tussen een loodsboot en een zeeschip. We kruipen langzaamaan naar het einde van het jaar. Traditiegetrouw een periode voor familie en vrienden, maar ook een om dierbaren te herdenken. En dat is voor iedereen lastig, maar zeker voor mensen met een verstandelijke beperking. Zij kunnen daar vaak wel wat hulp bij gebruiken. En dat kan bijvoorbeeld met bloemschikken. Vandaag was een spannende dag wel, hè? Ja, we gaan iets speciaals maken voor papa. Ja. Het atelier van rouwbloemencoach Regin Rocco in het gehuchtje Sasput tussen Hoofdplaat en Schoondijken is een oase van rust. Ze werkt voornamelijk 1 op 1. En vandaag is Sandra op bezoek. Juist door het creatieve erbij te halen, ontspant hun geest, doe je dingen samen. Is er al de verbinding, is er al de ondersteuning en onder het bezig zijn, ja, dan kan je over heel veel praten. Maar wel
Ja, de relaxte manier. Tenminste, dat is wel mijn missie. Papa is al 20 jaar. Ja, 20 jaar dood. Ja. En toen vond je het heel lastig allemaal. Ja, en ik kon geen afscheid nemen van papa. Nee. Ik mocht niet huilen van de familie. Ja. Dat was moeilijk, hè? Ja. Ja. En nu hadden wij bedacht, samen, dat we misschien toch nog, ook al is het al heel erg lang geleden, Iets kunnen maken voor papa. ja, zodat je eigenlijk iedere dag een dingetje hebt. Om aan te denken. Ja. Ja. Weet je wie op wie het lijkt? Nee. Op Rick ook. Gek niet. Ja, gek. Die brengt me helemaal van mijn apropos. Ik kan heel goed met Reken opschieten. Ik kan alles tegen Reken vertellen. Van boosheid tot verdriet, van woede, maakt niet uit. En ja, ik kan gewoon heel goed met Reken opschieten. Het is mooi geworden. Ik vind het geweldig als iemand zich zo kan openen. Als ze tegen mij durven te zeggen van, ja, dit helpt mij. Of ik word rustiger, of ik word toch weer blijer. En dat ze trots zijn op zichzelf. En dan zie je ademhaling verandert, houding verandert, big smiles. En vooral het trots zijn op zichzelf. En hoe mooi is dat je dat mee de wereld in kan geven. Dat zal weer hier leggen. Ja. Nu heb je iets heel moois gemaakt. Ja, En dat heb je gemaakt eigenlijk omdat je je papa heel erg mist, nog Ja. steeds. Hè? nog steeds. Na 20 jaar mis ik hem nog steeds. En helpt dat dan als je zo'n stukje maakt? Ja, dan heb ik hem dicht bij me. Ja, mooi met het hartje. Dat komt dan wel. Hoe voelt dat dan? Kun je dat uitleggen? Blijheid, vrolijkheid, rustig. Ja, dat was het eigenlijk wel. Dan een ander gebruik in deze tijd van het jaar. Dat is het versturen van kerstkaarten. Of was het versturen van kaarten? Want heb jij ze al op de bus gedaan? Of is deze traditie rap aan het verdwijnen? Wie wel, wie niet. Ik heb er nog één gehad. Nou, dan moet daar ook nog één na. Ja, dat doen wij niet meer. Nee. Verstuur je hem niet of wel? En doe je dat dan alleen naar de mensen die jou er ook in hebben gestuurd of maakt dat je niet uit? Het is zover, de jaarlijkse kerstkaartkwestie is begonnen. Ik ben benieuwd of u al kerstkaarten heeft verstuurd. Ja, natuurlijk. Een stuk of 20. Mijn moeder die verstuurt ze wel, maar ik zelf niet. Als ik het doe, doe ik het ook echt alleen aan mijn oma of zo, zoiets, weet je. Meestal ja, een appje is lekker makkelijk. Ik heb ook heel veel per e-mail gedaan, want ik ben wel modern, ergens. Boekwinkel Het Paard van Troje in Goes verkoopt ondanks de populariteit van e-mail en WhatsApp nog altijd veel kerstkaarten. De meest verkochte tekst. Prettige feestdagen, gelukkig nieuwjaar is degene die het toch wel het beste doet. Lekker algemeen. Toch is er wel een kerstkaarttrendverandering gaande. Vroeger verkocht je echt hele stapels kerstkaarten. Je ziet wel dat mensen selectiever zijn geworden. Alleen een kaart op de bus voor de naaste familie en vrienden dus. En dat heeft een reden. De postzegels worden duur. Maar die zijn hartstikke duur. Dat is wel iets wat ik dit jaar veel hoor. De afgelopen jaren sowieso. Dat die in prijs stijgen. Absurd. En daardoor minder toegankelijk worden voor iedereen. En dus brengen veel mensen de kaarten handmatig langs. En dat is misschien juist leuk dat dat voor mensen een aanleiding geeft om ergens langs te gaan waar je eigenlijk niet langs ging, omdat je een kerstkaartje stuurde. Ja, dus de dure kerstzegels zorgen ervoor dat mensen eigenlijk eerder bij iemand voor gewoon langs verbintenis, gaan. ja, nou, dat is alleen maar mooi. Ja, en misschien neemt dat bezoek dan meteen ook een oestertje mee, want in Ierseke draaien de schelp- en schaaldierhandelaren overuren om iedereen met kerst een oester te kunnen laten slurpen. Op deze dag gaan er tussen de 600.000 en 700.000 oesters weg. Die worden allemaal ingepakt. Vandaag is toevallig ook de allerdrukste dag van de decembermaand. Aanstaand weekend gaan de mensen boodschappen doen voor de kerst. En oesters hebben gelukkig een lange houdbaarheid. Dus je kunt je daar ook echt op voorbereiden. En die voorbereidingen voor de decemberdrukte beginnen al in oktober. Daarbij hoort ook het regelen van extra personeel. Dat is nodig, want ruim een derde van de oesterjaaromzet wordt deze maand behaald. En die extra handjes worden overal vandaan gehaald. De mensen die normaal in de mosselen werken, die werken nu grotendeels in de oesters. Want de vraag naar mosselen is in december traditioneel wat minder. Maar ook de mensen die daar kennissen hebben, vrienden, familie, die zeggen van nou vind je het leuk om de laatste 2 weken van december hier een centje bij te verdienen. En die komen ons ook helpen. En tot slot, wat is het toch dat de oester onmisbaar is bij de kerstdis?
voor bijzondere gelegenheden, ja, denk ik dat mensen denken van nou, het mag wel wat extra's zijn. Ja, je moet altijd maar aan jezelf denken ook, ja, wat zet ik zelf op mijn kerstmenu? En dan zie je dat heel veel mensen hetzelfde denken. Dus bij mij staan er altijd oesters op. En dan toch ook vaak wel enige vorm van kreeft of kreeftensoep of half kreeftje. Ja, dat is natuurlijk allemaal heel erg lekker. De recordreeks aan dagen zonder zichtbare zon werd vandaag met nog een dagje verlengd. Het werd maximaal 13 graden. Het bleef overigens wel grotendeels droog. En die opklaringen moest je met een loepje zoeken. Hoe anders wordt het morgen? Want dan is het zeker niet droog. Met van tijd tot tijd buien en kans op windstoten. En om het plaatje helemaal compleet te maken, er is ook nog eens kans op hagel. Maar tegen het weekend wordt het wel ietsjes beter. Kortom, takkenweer. Je zou het haast nomineren als Zeeuws woord van het jaar. Maar helaas, hij staat er niet tussen. Wij zijn op zoek naar het woord dat dit jaar het meeste opviel. Vorig jaar was dat het Zeeuwse woord verroompotisering. Dit jaar kan je kiezen uit onder meer boombandensnijder, pistoolgarnaal of tolvrij. Op omroepzeeland.nl en in onze app staan alle genomineerden met uitleg op een rij. En daar kan je dan ook meteen je stem uitbrengen. En aangezien het vanwege het weer toch geen reden is om lekker naar buiten te gaan, alle tijd om te stemmen, zou ik zo zeggen. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.